Sam en Moos liepen door de Kalverstraat. Zo beginnen veel van de moppen van Max Tailleur. De Joodse revueartiest overleefde de oorlog door naar Zwitserland te vluchten. Hij leidde een armoedig bestaan tot hij zijn grote talent ontdekte. Moppentappen. Maar achter die moppen ging een grote tragiek schuil. Morgen gaat een toneelstuk in première over Max Tailleur. Ik lach om niet te huilen. Moos is gebeten door een dolle hond. Ze brengen Moos beneden aan de dokter. Ze Moos, een ogenblikje rustig. Eerst een paar mensen bijten die ik een hekel heb. Heerlijke. Ik lach om niet te huilen is de beste typering die ik daarvoor kan bedenken. Heb je pijn overal? Heb je last van je gal? Zie je pimpsgroen of geel? Klopt je hart in je keel? Denk je dat het niet meer gaat? Volg dan mijn wijze raad. Lach erom, lach erom. Zo, ja. Kijk, hier was het in 1952. Is Tailleur begonnen met zijn Doofpot. Een soort stand-up comedian club. In die tijd was dat volslagen uniek. Dat bestond nog helemaal niet. Dat artiesten fulltime stand-up comedian werden. Je kunt je nauwelijks voorstellen dat het hier was. Want het is eigenlijk een hele kleine ruimte. 100 mensen konden er maximaal in. Maar het zat wel, avond aan avond was het uitverkocht. En dan tapte hij iets van 250 wietsen op één avond. Dat is echt ongelooflijk. Dus het is historische grond waar we hier staan. Dit zo. Heerlijke verhalen. Een zoon van een handelaar in spiegels en schilderijlijsten. Moses Tailleur, geboren in 1909 in de Amsterdamse Jodenbuurt. Hij mislukt als diamantslijper. Hij mislukt als handelsreiziger. Hij kan maar één ding. Moppen vertellen. Er ligt op het ei een hele grote oceaanstomer. En dan komt de mannen roeien met zo'n fletje, weet je wel. Gaat vlak naar die boten liggen, daar hangen drie matrozen hangen over die reling. En die man roept naar boven. Hey vader, gooi even een lijntje naar beneden, maar ik heb een pakje bij me voor de kapitein. Maar die mannen blijven zo hangen. Praat je, are you English? Zit die Frans, hè? Zit die Espanol? Zit si, Espanol, Espanol. Zit die nog, gooi dan even een lijntje naar beneden. Heerlijke verhalen. Die moppen liggen allemaal in het depot van het Nederlands Theaterinstituut in Amsterdam. Ja, dit zijn ze, de moppenbakken van Max Tailleur, de nagelaten erfenis. 150.000 heb ik gehoord. Nou, dat is een klein beetje overdreven. Op Wikipedia staat inmiddels ook te lezen, op basis van de overlevering, wat hij zelf altijd vertelde, 40.000. Als je ze helemaal sec gaat bekijken en je gaat ze tellen, dan zitten er misschien per kaartenbak wat zal het zijn, een stuk of 300, 400 zitten erin. Dus alles bij elkaar kom je op zo'n 3.000 moppen. Overlijden, overspel, overspel. Populair thema bij Tailleur. Ja, ja, toevallig grijp je inderdaad in een vrij populair thema bij Max Tailleur. Waar was je? Je weet dat mijn spieren stijf worden als ik te lang op die luie sofa lig. Ik heb een wandeling gemaakt. Wie was het? Is het iemand die je ken? Laat het geen bekende zijn, Max. Wie was het? Ik vraag je wie het was. Dus ik heb gelijk? Je weet dat ik soms de behoefte heb... Ik zou deze zin niet afmaken als ik jou was. Het leven van Max Tailleur, die in 1990 is overleden, komt opnieuw tot leven in het stuk Ik lach om niet te huilen, dat morgen in première gaat. Echt alleen maar zitten met wat hij zei, met je neus als decor en die moppen de zaal in ze gooien. Dat deed Danny Kaye ook niet, dat deed Toon Hermans niet, Wim Sonneveld deed dat niet. Die deden allemaal conferenties en liedjes ertussendoor. Dus dat was op zich al een hele originele manier van kunst. Lachen om niet te huilen. Max verdient zijn geld met moppen over Joden, kort na de oorlog. Veel Joden in de jaren 50 willen dat onderwerp liever niet horen. Hij zei zelf van de doofpot, dat heeft hij zo zijn cabaretclub heeft hij genoemd. Omdat hij zei van ik haal de humor van en het gedachtegoed van het Joodse ghetto van voor de Tweede Wereldoorlog. Haal ik uit de doofpot en laat ik herleven in mijn cabaretclub. Zoals al gezegd, sommigen noemden dat een soort dansen op het massagraf van de vermoorde Joden in de Tweede Wereldoorlog. Omgebracht, vermoord in de kampen in Sobibor en Auschwitz. Maar
Hij zei van ja, dit is mijn manier om te gaan met mijn eigen persoonlijke verlies ook. Je laat de mensen lachen om een Joodse slemiel. Dat is niet waar, want als je kijkt in de zaak kun je zelf zien... Waarom Sam en Moos? Waarom? Waarom geld verdienen over de ruggen van hen die het meest hebben geleden? De humor die ik breng... Humor! Jij noemt dit humor. Het zijn maar Joodse wietsen. De Joodse wiets is vergast in Auschwitz. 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 Tailleur wordt in de loop van de jaren 60 zieker en zieker. Zo ziek dat optreden eigenlijk onmogelijk is. Hij lijdt aan reuma. Joop Stork is zijn arts. U hebt ze nog allemaal, geloof ik? Ik heb ze nog allemaal. Als je pijn hebt, word je chagrijnig. En hij had eigenlijk een leven. Hij moest naar de buitenwereld moppen tappen. Maar hij leed verschrikkelijke pijnen. Had ook depressies. En zijn vrouw belde wel eens op. Zei: Jopie, kom Max even uit bed schmoezen, zei ze dan. En dan vertelde ik een mopje. En dan kwam zijn kopje onder de dekens vandaan. Bij mij om de hoek woonde, op de Stadionweg. En dan vertelden we elkaar een paar mopjes. En dan... Nou, dan ging het weer een beetje met hem. Maar hij had een heel moeilijk en zwaar leven. En hij was in die tijd was aan reuma niet veel meer te doen dan pijnstillers. Ik win 3 van de 5 partijen van... Max Tailleur heeft al een 06-lijn lang voordat die bestaan. Wie 020-211-811 belt, krijgt een mop te horen voor 20 cent. Bovendien verkoopt hij in de jaren 70 en 80 meer dan 1 miljoen moppenboeken. Hij wordt er rijk mee. Toch is het echtpaar Tailleur niet gelukkig. Ik denk dat ze beiden samen eenzaam waren. Ja, waarom denkt u dat? Omdat ze ook weinig privévrienden hadden. Er gebeurde niks daar. Vic Tailleur overlijdt in augustus 1990. Max 2 maanden later. Hij is 81 geworden. Toen ik hem bezocht, pakte hij mijn hand en zei: Jopie, heb je dat gehoord van die man hiernaast? Ik zei: nee, wat is er dan? Zei die meneer Schaap. Ik zei: wat is er dan met meneer Schaap? Ik zeg, daar is vandaag een been geamputeerd. Zegt hij: ja, ze schaap met 1 poot. Dat is zijn laatste mopje geweest. 2 uur later was hij dood.